Bar. Björn Cinema, welkom. Dankjewel. Van de 10 Ja, net meer. net meer. Nee, ik ben in Zwolle. Och heen. Ja. En mag ik heel even, ik ben die naam even kwijt. Atsje Lettinga. Ja, Asje Lettinga. En doe dus de regie van de Spetters. Ja, samen Rineke de Haan. We gaan een duo-regie. Wil dat wat? Ja, dat gaat heel best. Twee hele mooie vrouwen, hè? Ja. Maar ik twee kapiteins, hè? Ja, maar elk een eigen koers. En dat komt eigenlijk uit bij hetzelfde doel. Hoe liep het dat? Spetters, nou, van de bekende film, hè? Ja, van een bekende film. En wij hadden naast de frituurspetters en de seksuele spetters hebben we er van alles aan toegevoegd. Ik ben benieuwd, vertel. Ja, nee, dus het is een heel mobiel geheel waar we ervan maken zien. Maar een heel mooi verhaal hoe drie hele mooie jongens en wat brengt hun op het levenspaard. En wat voor invloed haar ouders daarop en wat voor moeilijke, makkelijke keuzes maak je daar maken zien. Dus het is een heel mooi verhaal. Ja, Nog een diepere gedachte dus. ja net samen wat. Nee. Hoe werkt het? Hij moet iemand werk zetten om het spul, om nou ja, dat script dan te schreeuwen. Ik bedoel, het is dus net het letterlijke script van die film. Nee, het is zeker net het letterlijke script. We gaan together met Bouke. Hoe heet er ook weer van achternaam? Bouke Oldenhof. Oldenhof, ja. Ik ben altijd van de voornaam. Ik weet net hoe dat komt. Dat is Willem van mij, dan houdt het op. Maar Bouke hebben we daar een prachtig mooi verhaal van maken. Zodat het echt past bij Tienje en bij wie wij binnen. En dat hebben we op die manier gezet. Ja. Ja, het is een beetje goed. 3 hoofdrollen ongeveer. Ja, dat klopt. En daar hast je van. Ja, Welke rol pakst toe? ik speel Geert-Jan. En Geert-Jan is een jongen die passie heeft voor motocross. En ouders die in de green en fruit zitten, maar eigenlijk willen daar niks met de meidje. Hè? Het is motocross, dat zit op in. En dan komen de vrouwen een beetje erachteraan. En dan komt de rest. Witte rol, was die bijvoorbeeld eerste filmshow, had hij om die idee niet te verdiepen of juist net? Nou, ik heb de film nog niet zien. Serieus? Eerlijk gezegd. Ja, dat is een andere generatie, hè? Ja, nou ja, het staat op de planning om nog wel een keer te zien, maar ik merk gewoon, ik ben me net te vol beïnvloed. Maar het is een beetje vrijwijzen misschien. Ja, dat vind ik wel. En het is net dat ik hem expres net zien heb, maar het is meer van, ja, ik speel hem en ik wil hem spelen zoals ik ben en zoals ik hem sjog. En net zoals hij al spelen is ooit een keer, dus vandaar. Hast du als ik hier met de oren spelen? Maar de oren, hoe bedoel je? Die oren hoofdrolspelers? Ja, zeker. Ja, we zijn er ook aan het repeteren. Of van, nou, Ja, maar ik bedoel daarvoor alles in een oorstuk. ja, zeker. Bemoei je er net ja, ja, zeker. Echt een regisseur, hè? Ja, nee, dat duidelijk, hè? Ja, dat werkt dat. Ja, nee, ik heb mij Tim Adema speelde ik niet van de hoofdrol, heb ik in Jesus Christ Superstar mee spelen. En in Naïs Revue nog 2 keer. En maar Leo heb ik in Burgum spelen, Bloedman. Ja. En ik nog een Naïs Revue, dus we kennen ook wel een beetje, ja. Je kan me soms echt te goed kennen, denk ik wel eens, hè? Ja, dat klopt. Ja, dat is wie. Nou, wie in de eerste, in mijn rol heb ik een relatie met mijn Famke. En daar wie eerst een oor Famke en die koe ik heel goed. En dat is als een relatie speel je must en die klik is dat wel fijn. En, maar die koe had droom achterna en die koe naar Canada. Zo. En dus die is afgehaakt en toen moesten we op zoek naar een naai. En dan is het altijd maar afwachten, wat komt er? En is die klikker ik? Maar die klik is er absoluut. Dus dat is, de maakt me absoluut naar Dragoer. Nee. Bist toen een regisseur, mij die collega dan, om het zo maar eens even nu te drukken, die nou wat vrijheid jou toen dit soort jongens of ben je maar redelijk strak? Nee, wij jou een heel grote vrijheid. Vinden wij zelf. En op een gegeven moment ben je natuurlijk wel grenzen. Want er was wel zien later was die in Holle Moest een verhaal vertellen? Juist. Ja, en dat iedereen zelf doet wat er doet, dan wordt het 20 verhalen bij elkaar. En dan begrijpt net iemand meer wat van. Maar we maken vooral gebruik van wat er is. Dus wat de spelers van het huis haar en wat ze zelf goed bevielen. Nou, dat passen we erin. En volgens mij slaagt dat heel mooi. Locatie, hoe ging dat dwaan? En wordt het enorm en grut of just lieds? Het is wel locatie theater. We gaan net een decor. Dus we gaan een heel mooi stukje in Tienje voelen. Waar een prachtige crossbaan komt. En waar het publiek eigenlijk onderdeel is van het hele dorp. Dus ja, het is heel mooi slagen. In die zin. En we hebben een telefooncel. Dus als het nog Belly was in de telefooncel in Tienje staat in. Old school! Ja, de maat wel munt. Net slopen jongens, geen graffiti erop. Nee. Nou, dat zou nog kennen. Jaren 80, hè, misschien maar we uitnodigen. Nee, dus die hebben we erbij plaatsen. En dat is het decor, een crossbaan en een telefooncel. En de rest is al mobiel. Zitten mensen, maar ze mij in het decor of blijven ze zitten, het publiek? We laten ze deze keer afzetten. Ja. Nee, maar dat kist ook nog te maken. Dat zij ze weer verplaatsen bijvoorbeeld. Ja, nou, wie weet. Nee, maar in eerste instantie is de bedoeling dat het publiek zit en bloot en dat wij mobiel binnen. Hoeveel ben je hem in het hele proces? 4, maar er moet nog wel een hoop gebeuren. 3 weken te gaan en 24 mei gaan we los. Première.
Nee, dan is nog een try-out. Het begint eerst met, ja, natuurlijk. En dan een vreedzand, want dan hebben we première. Maar er moet nog wel eens wat gebeuren. Morgen, het werkje. Ja, morgen hebben we wel los. Dus een lange dag in de hitte. Is de tekst nog wat in de holle? Of? Ja, teksten gaat prima. Ik heb één zin, die komt er nog steeds naar uit. Dat bedoel ik zei. Maar als het West Hinnenworst maar duidelijk is, dan komt het al goed. Ja. Het werkje. Je de prototype zitten, denk ik. Hè? Ja, maar een prototype weet je zelf ook van genieten. Dus dat is mooi. En als je dan zo weet beginnen en we hopen haast in mei en juni dat we de meesten iets prachtigs moois zien leren kennen. Dus dat ga ik je alle vertrouwen in. Zo mag ik het zeggen. Ik zeg al een mooie site. Kun je nog het adres nog even nemen? Zeker, dat is www.iepenloft.frl. Wat wil je nou nog meer? Ja, Fries hè, dus dan ga je ervoor. Binnen elkaar te kip? Ja, er zijn elkaar te keer. Dus we nodigen iedereen die het zin had om te komen. Zie even op een site, keer je een kaart. Let het er net op aankomen. Want vaak je het weet dat het zo mooi waar bloot. En dan kan het wel eens heel druk worden. En dan hebben we maar beperkt plak. Dus Want hoe vaak wil je hem in principe dit opvieren? 5 keer. 5 keer? Ja. En daar bedoelt het ook bij? Nou ja, tenzij het iedereen in die 5 keer al zei, we maar nog een keer. Dus daar maar wat oors verzinnen. Hè? Mooi waar bloot, dan hebben we een heel prettig kansen. Ieperloft.frl. Absoluut. Succes morgen. Dankjewel. Dankjewel. Komt goed. Ik zou zeggen, spelen ze van doek om, maar het is Ieperloftspel. Ja, nee. Dat komt... Spelen ze de baan maar op. ja, Het absoluut. wordt wel spettering. Vies ik net, Björn? Absoluut, ja. Om die wedstrijden erin te houden. Mooi verhaal, boeiend verhaal in je eigen lading te doen. Dank u wel, succes! Tieners, ja, applaus. Applaus erbij, absoluut.